Allen van harte welkom op deze zangavond. Ik heb eerst voor u de eerste twee afkondigingen, of mededelingen. De eerste mededeling is Weerklank 140, die u vindt in uw boekje. Vers 1, 3 en 4 wordt door het koor gezongen. Dus dan wordt er van u verwacht om uw mond te houden. En de tweede is de collecte. We hebben een uitgangscollecte en die is voor de onkosten van deze avond. Dan laten we voor dit alles eerst in gebed gaan. Laten wij bidden. Vader, dank u voor deze avond. Heren, het werd net ook gezongen dat er in uw opoffering hoop is. Heren, wij danken u voor alles wat u gegeven heeft. Daar op Golgotha. Heren, wilt u bij ons zijn deze avond? Mag alles tot eer en glorie zijn van uw naam. Want Heren, daar draait het om. Het draait niet om ons, maar het draait om u. Wees zo bij een ieder van ons. Heren, u kent ons. U weet hoe wij hier gekomen zijn. Of wij alleen gekomen zijn. Heren, geef ons rust. En wilt u ook zo komen, Heilige Geest? Vervul de ruimte. Heren, we bidden dit alles. Alleen uit genade. Niet omdat we dit enigszins verdienen, maar om Jezus wil. Amen. We zullen lezen uit Johannes 19. En daarvan af vers 18 tot en met 30. Daar luidt het woord van God als volgt. Daar kruisigden zij hem en met hem 2 anderen. Aan alle kant 1 en Jezus in het midden. En Pilatus schreef ook een opschrift en zette dat op het kruis. En er was geschreven, Jezus de Nazarener, de koning van de Joden. Dit opschrift dan lazen velen van de Joden. Want de plaats waar Jezus gekruisigd werd, was dicht bij de stad. En het was geschreven in het Hebreeuws, in het Grieks en in het Latijn. De overpriesters van de Joden dan zeiden tegen Pilatus, schrijf niet de koning van de Joden, maar dat hij gezegd heeft, ik ben de koning van de Joden. Pilatus antwoordde, wat ik geschreven heb ik geschreven. Nadat de soldaten dan Jezus gekruisigd hadden, namen zij zijn kleren en maakten 4 delen, voor elke soldaat een deel. En ze namen ook het onderkleed. Het onderkleed nu was zonder naad van bovenaf als één geheel geweven. Zij dan zeiden tegen elkander, laten wij dat niet scheuren, maar laten wij erom loten voor wie het zal zijn, opdat het schriftwoord vervuld zou worden. Dat zegt, zij hebben mijn kleren onder elkaar verdeeld en over mijn kleed hebben zij het lot geworpen. Dit hebben dan de soldaten gedaan en bij het kruis van Jezus stond zijn moeder, de zuster van zijn moeder, en Maria, de vrouw van Klopas, en Maria Magdalena. Toen nu Jezus zijn moeder zag en de discipel die hij lief had, bij haar zag staan, zei hij tegen zijn moeder, vrouw, zie uw zoon. Daarna zei hij tegen de discipel, zie uw moeder. En vanaf dat moment nam de discipel haar in zijn huis.
Hierna zei Jezus, omdat hij wist dat nu alles volbracht was, opdat het schriftwoord vervuld zou worden: ik heb dorst. Er stond dan een kruik vol zure wijn en ze vulden een spons met zure wijn, staken die op een hyssopstengel en brachten die aan zijn mond. Toen Jezus dan de zure wijn genomen had, zei hij: het is volbracht. En hij boog het hoofd en gaf de geest. En in de meditatie zal vers 30 het uitgangspunt zijn. Nou doe ik mijn Bijbel dicht, dus die zal ik nog even herhalen. Toen Jezus dan de zure wijn genomen had, zei hij: het is volbracht. En hij boog het hoofd en gaf de geest. Het oordeel is geveld nadat het volk het heeft uitgeroepen: kruisig hem! Heeft Pilatus zijn handen in onschuld gewassen en de opdracht gegeven Jezus te laten kruisigen. En daar ging hij, langs de Via Dolorosa, op weg naar Golgotha. Daar hebben ze hem aan het kruis genageld, de Romeinen. En nu hangt Jezus daar, tussen twee misdadigers, alsof hij een zondaar is. En zo is de profetie vervuld die Jesaja profeteerde, dat Jezus onder de overtreders gesteld zou worden. Hoe wonderlijk is het dat wij de hand van God in dit alles kunnen ontdekken. Want zelfs dat bordje boven het hoofd van Jezus, dat bedoeld was om de Joden te ergeren en te bespotten, werd door God gebruikt. Daarop stond geschreven: Jezus de Nazarener, de koning der Joden. Het was geschreven in 3 talen. Het Hebreeuws, het Grieks en in het Latijns. Latijn. Iedereen moest het kunnen lezen. Iedereen moest het weten. En die woorden, die dus boven het hoofd van Jezus stonden, willen eigenlijk als het ware zeggen: kijk, dit is de koning van de Joden. Zo'n Nazarener uit een armzalig dorpje in Galilea. Een nietsnut. Zo'n mens is echt een geschikte koning voor zo'n volk. En die boodschap is zeker overgekomen. Ja, Pilatus heeft zijn doel bereikt. Want de overpriesters kwamen al zeuren en vroeg of hij het wilde veranderen. Maar Pilatus was vast besloten. Wat ik geschreven heb, heb ik geschreven. Er viel niets meer aan te veranderen. Het bleef zo staan. En hoe is dit? Toch ook zo bijzonder, door God bestuurd, dat de Heer Jezus zelfs aan het kruis werd bestempeld als koning. Al heeft Pilatus het zo niet bedoeld. Het is de waarheid. Hij is koning. Maar is hij ook onze koning? Met andere woorden, heeft Jezus het voor het zeggen in ons leven? Of gaan wij nog onze eigen weg? En vinden we dat eigenlijk ook wel prima? Als dat zo is, dan moeten we vandaag nog het stuur omgooien en hem zoeken. En weet u, die hem zoekt, die zullen hem zeker vinden. Dat is wat hij belooft. En hoewel Jezus de koning is, werd hij zo absoluut niet behandeld. Want aan het kruis werd hij bespot, gesmaad en uitgedaagd. Zijn bovenkleed hebben ze verdeeld en over zijn onderkleed hebben ze het lot geworpen. Ja, Jezus hing daar naakt, tot schande. Voor wie?
voor een ieder die in hem gelooft en hem liefhebben. Hij was verlaten door zijn discipelen. Of toch niet? Want in vers 25 en 26 zien we dat zijn moeder daar stond. En de zus van zijn moeder. En Maria Magdalena. En ook Johannes, de discipel die hij zo lief had. Ja, daar stonden zij. En toen Jezus hen zag, zei hij tegen zijn moeder: Vrouw, zie uw zoon. En tegen Johannes: zie uw moeder. Jezus troost zijn moeder en zorgt voor haar door een andere zoon in zijn plaats te stellen. Jezus heeft geen moeder meer nodig, al was dat misschien voor Maria moeilijk te begrijpen. Maar Maria moest leren dat om haar zoon als Heer te zien, als zaligmaker, die ook voor haar zonde moest betalen. En nadat Jezus tot zijn moeder en Johannes gesproken had en wist dat nu alles volbracht was, zei hij: ik heb dorst. En hiermee ging Psalm 69 in vervulling. En nadat hij dat gezegd had en de zure wijn gedronken had, riep hij het uit, zodat iedereen het wist. Het is volbracht. Weet u, dit is misschien wel het mooiste dat de Heer Jezus ooit op aarde gesproken heeft. Het is volbracht. Want dat zegt zoveel. Want met de woorden het is volbracht, zegt Jezus eigenlijk: mijn gehoorzaamheid aan de Vader is volbracht. Het is volmaakt en jij hebt het nodig. Mijn lijden is volbracht en jij hebt het nodig om al je zonden te vergeven. Ik ben klaar met het dragen van jouw schuld. Ik ben klaar met het wegnemen van de toorn van God over jouw zonde. Ik heb de strijd tegen de duivel gestreden en ik ben staande gebleven. Sterker nog, ik heb de doodsklap toegebracht aan de Satan. Ik heb de weg geopend tot de Vader. Ik heb overwonnen. Het is volbracht. En omdat het volbracht is het voor ons mogelijk om kinderen van God te worden. Heeft u er wel eens bij stilgestaan? Wat die woorden voor u en jou, maar ook mij betekenen. Het betekent dat je bij Jezus kunt halen wat je het meest nodig hebt. Bij hem is er vergeving van zonde. Want hij droeg de zonde aan het kruis. En dat werk is klaar. Het is volbracht. Kom dan tot hem met je zonde. Bij hem is er verlossing uit de macht van de Satan. Hij heeft met de duivel gestreden die de wereld in zijn greep hield. En hij heeft het volbracht. De duivel heeft het verloren. Ja, Jezus heeft gewonnen. Hij heeft de strijd met de dood gestreden. En heeft dat volbracht. Want hij is opgestaan. Hij leeft. Kom dan toch naar Jezus en laat je verlossen. Kom, Jezus stuurt u niet weg. U kent de belofte toch. En wie tot mij komt, zal ik beslist niet uitwerpen. Geloof in hem. Stel uw vertrouwen op hem. Want bij hem is leven. Ja, eeuwig leven. Amen.
Ja, dan zijn we alweer aan het einde gekomen. Wat gaat zo'n avond snel. En wat vond ik het ook mooi. Maar kijk thuis nog eens na wat we allemaal gezongen hebben. Wat dat voor u en voor jou mag betekenen in deze passie, de lijdenstijd. En neem dat met ons mee. En dan wil ik u ook bedanken namens de Sing-In-commissie. Maar bovenal iedereen hier aanwezig en de luisteraars thuis. Fijn dat u ook mee komt kijken. Het Mandelensemble met dirigent Rick van der Meer. Dank jullie wel. De organist Willem de Boer. In alles wat hij mocht begeleiden, ook de hele avond. En ook de sponsoren die dit mogelijk gemaakt hebben. En dan wil ik jullie er ook nog op wijzen dat straks in de voorkerk nog wat drinken en wat lekkers is voor iedereen. En dan wil ik je ook deze avond met jullie sluiten met dankgebed. Almachtig God en Vader in de hemel, u heeft ons hier gebracht. Vanuit alle richtingen, verschillende kerken, het Mannenensemble. Heren, u gaf dat we vanavond uw naam mochten verkondigen. Als het ging over passie en Pasen. Heren, de lijdenstijd waar we naartoe mogen leven. Heren, geeft u dan ook dat we in deze tijd, in al het rumoer wat er in deze wereld is, toch uw naam groot mogen maken. Laat ons uw lof dan ook verkondigen, niet alleen hier in de kerk, maar ook buiten. En dan dank u, Heren, dat u ons een stem geeft om te spreken, maar bovenal ook om te zingen. Om ook daarin uw lof en uw eer te zingen. Dank dat u ons hier bracht. Dank dat het mogelijk gemaakt werd. Heren, in alles wat we zo als gemeentes met elkaar mogen doen, wilt u het zegenen. Wilt u geven dat we dat ook steeds weer mogen volhouden met elkaar. Heren, en als we straks ook naar huis gaan, wilt u ons veilig bewaren. Over de wegen ons brengen daar waar we thuis verwacht worden, maar ook als we alleen thuiskomen. Heren, gaat u met ons mee. Dank dat ook de mensen thuis met ons mee konden kijken. Heer, en zo komt alle lof en dank alleen u toe. Uit genade om Jezus wil alleen. Amen. En dan zingen we zo mogelijk staande het U zij de glorie. Dan wens ik jullie alvast wel thuis.